Yo, rollen we al? Ja? Ja hoor, ja we rollen. Roer Govert live vanuit het OTC. Vandaag gaan we iets maken voor jullie. We gaan even laten zien wat wij na onze krachttraining eten. En een beetje deze guns hier pompen. Ik denk dat we aan de slag kunnen. Ja? Ja, kom maar. We gaan beginnen. Oké, dus we hebben net gekrachttraind. Om die spieren op te bouwen hebben we natuurlijk proteïne nodig. Dus wat gaan we maken? We gaan zampi met gepocheerde eitjes en avocado maken. Kijk, en waarom heb ik nou Roel Braas gevraagd? Er zijn vrouwtje thuis die maakt alles voor hem klaar. En daarom is het waarschijnlijk zo'n grote jongen geworden. Het lijkt mij als Roel Braas het kan maken, dan kan iedereen het maken. Want hij heeft nog nooit een gerecht voor zichzelf gemaakt. Behalve een gebakken ei. En we gaan nu een gepocheerd ei maken. Roel, heb je wel eens een gepocheerd ei gemaakt? Nee. Weet je wat een gepocheerd ei is? Nee, daar ga ik nu achterkomen. Ja, nou, we gaan het zien. Wat hebben we nodig? Hier. Avocadootje, gerookte zalm en eitjes. Dat zijn eigenlijk drie basisdingen. Verder hebben we nog peterselie en een lenteuitje om het gewoon een beetje wat specialer te maken. Want het moet ook een beetje leuk blijven. Hè? Gewoon even een pannetje water opzetten. En in de tussentijd gaan wij een avocadootje maken. Kijk hoe profi Roel dit doet. Alsof je het vaker hebt gedaan. Zo'n avocado zo uit zijn jasje halen. Zo. Netjes. Mooi toch? Nou, dat doet hij toch best netjes. Wil jij het hier zelf proberen? Ja, ja, ja. Je roert gewoon een aantal keer best wel hard door dit ding heen. En dan pak je dat eitje, geef er een tik op, krak je hem open en gooi hem in het water. Dan, voilà, hebben we ons avocadootje. Ik moet deze gewoon inbuiten. Deze, nee, die kun je eruit halen, zo. Beetje van deze eroverheen. Even wat chop. Ja, je ziet dat dit een professioneel kookprogramma is. Nou, moet je nou toch zien? Ja, is gewoon. Dit is een gepocheerd ei. Dit is gewoon een echt gepocheerd ei. Een beetje zout. Een beetje klein scheutje olijfolie erop. Roel Braas, gehoofd viergever. We hebben net zojuist een ei gepocheerd. Avocadootje, zalm. Eitje, een beetje lenteuitje, een beetje peterselie voor het lekkere smaakfestijntje daar. Als je net uit de sportschool komt, van de roeitraining afkomt en dan heb je echt een topmaaltijd. Tweede poging, hè? Tweede poging, had hij meteen een ei gepocheerd. Best goed. Man, die jongen, sterkste roeier van Nederland, kan ook nog gewoon ei pocheren. Jongens, ik zie jullie volgende keer, hebben we weer een nieuw gerecht voor jullie. Tot dan. Nou. Dames en heren, Roel Braas vindt het lekker. Goed geslaagd. Roel, ga je dit voor Kim maken? Ja. Zeker. Nou, je knikt nu wel nee. Ik heb helemaal goed. Maar misschien dat ik dat wel doe. Even een grote hap. Hoor. Even een grote hap. Hapsakee.